zijn allemaal muggenbeten. Ik heb ze wat zachter laten hopen dat de... Ah, die komt de beroemde... Die komt de goede... Backflip, yeah, right. En dan gaat hij... Ja, nee, ja. Net, ik eet. Henry. Kruisboer. Wat is dit hier allemaal? Het is een multitasking game. Multitasking game? Ja. Het is een kaartspel van de... Dat zeggen artistieke aberraties die ik heb vertoond. In de loop der tijden. En daar kun je mee spelen op manieren... ja. Hier heb je en, tijdcode, die kunnen we op volgorde leggen. Interesse in de ontwikkeling. Je hebt afdelingen, die hebben een bepaalde kleur. Maar er zijn ook andere kleuren, die verwijzen naar andere afdelingen die die kleuren hebben. Dus dat is een heel ingewikkeld spel. Je kunt patience, je kunt memory, je kunt teksten uit je hoofd leren. Maar hoe lang bepaalde tijd zeg je, maar is dat jaren, maanden? Dus vanaf zeg 81. Zo. Dus het is, valt bijna onder monumentenzorg. Maar... Ik heb het idee dat jij thuis wel een enorme opslag moet hebben. Nou, het werk wat ik maak is best vrij compact. Ik maak geen grote beelden van lengtes houden of zo. Dus ik heb een groot archief. Heb je goede brandverzekering? Nee, dit is niet in mijn buurt. Oh. Dus ja, dan is het geweigerd. Niet, hè? Ja. En dan, wat kost dit? Dit kost alleen hier bij de DPC2 kost het 10 euro. Voor 86 voetballen kaarten. En voor de kijkers thuis, hoe kunnen ze dit... Kijkers thuis, voor waar neem je voor op dan? Voor YouTube gewoon. Oh, oké, de kijkers thuis. Ja. Nou ja, 10 euro gewoon. En waar vinden ze dat? In het depressiepromotiecentrum 2, Salant V. Depressiepromotiecentrum. Met de Wisstraat, u ziet depressiepromotie. En online? Nee, dat is oh, dat is een complete set. 86 kaarten. Nou, dat voor een tientje? Ja, is veel te goedkoop. Maar ja, mensen, het is een soort ontwikkelingshulp die ik pleeg. Ja.